De capaciteit van het energienetwerk is beperkt. En op sommige plaatsen is de maximale belasting zelfs al bereikt. Daardoor kunnen we op die plaatsen geen nieuwe zonneparken aansluiten. Natuurlijk blijven we werken aan uitbreiding van de bestaande capaciteit. Maar de wachttijd voor nieuwe zonneparken kan toch flink oplopen. Soms zijn ook aanpassingen nodig aan het hoogspanningsnet en kan het zelfs meer dan 8 jaar duren. Enexis Netbeheer gaat daarom experimenteren met een nieuwe oplossing. Hoe werkt dat precies? De belasting van het netwerk wordt bepaald door het samenspel van vraag en aanbod van energie. Gedurende de dag ligt het verbruik van huishoudens bijvoorbeeld vooral 's ochtends en 's avonds. Het industrieel verbruik ligt gemiddeld hoger tijdens kantooruren. Aan de aanbodkant hebben we windmolens met een grillige energieopbrengst. En zonneparken met een piek rond het middaguur en geen opbrengst in de nacht. Op plaatsen met veel wind- en zonneparken is de teruglevering bepalend voor de belasting van het netwerk. We willen uiteraard voorkomen dat het netwerk overbelast raakt. Daarom sluiten we op dit moment niet meer zonneparken aan dan we aankunnen. Zodat we ook op dagen met veel wind en zon alle energie in goede banen kunnen leiden. Maar in een jaar tijd komt dat maar zelden voor. Als we nu zorgen dat op die enkele momenten per jaar de piekbelasting omlaag gaat, ontstaat er ruimte om extra zonneparken aan te sluiten zonder risico van overbelasting. Deze oplossing heet curtailment, Engels voor inkorting. We onderzoeken nu de werking van curtailment in de praktijk. Want wij geloven dat het een van de oplossingen is waarmee we de energietransitie kunnen versnellen.